Hey, daar ga ik. Hoi. Quand je danse encore de temps en temps. Ariadna is de naam van een nieuw Limburgs netwerk voor vrouwelijke professionals. Een 7-tal dames nemen dit initiatief, zoals advocate Inke de Dekker van Arts Kleren en Venoten en Veronique Volders, zaakvoerder van De Roos Interieur. Wij voelden eigenlijk dat er inderdaad in Limburg nood was aan een vrouwennetwerk. En dat heeft ons gebracht tot eigenlijk het oprichten van het netwerk Ariadna. Ja, ik vind het logo eigenlijk echt wel heel geslaagd, want je ziet heel duidelijk die AAA-network voor vrouwelijke professionals. Het geeft ook niet een indruk van iets oudbollig te zijn, dus eigenlijk ben ik daar wel heel content mee. Hè. Dus ons doel is eigenlijk van vrouwen samen te brengen op netwerkevents, zodat we eigenlijk een professioneel netwerk kunnen aanreiken en ook op die manier integratie in andere netwerken te vergemakkelijken. Daar komt het eigenlijk op neer. Wij richten ons dan op vrouwelijke bedrijfsleiders, ondernemers, de vrije en intellectuele beroepen, mensen die eigenlijk een kaderlid zijn in het bedrijfsleven of in de overheidssector, politici en dergelijke meer. Hallo. Ja, vertel me eens iets. De formule bestaat er eigenlijk in dat wij een 4-tal activiteiten per jaar organiseren. Dat zijn eigenlijk een soort van netwerkdiners waar dat men zich op kan inschrijven. En dan nodigen we dus eigenlijk een vrouwelijke spreekster uit die een bepaalde functie heeft eigenlijk in het maatschappelijke leven. Het eerste netwerkdiner is op 1 oktober met als spreker minister Ingrid Lieten. Meer info op ariadna.be. En hiermee zit Deze Meid in Limburg TV erop. Graag tot volgende week. J'en rêve.